Dit is gewoon echt het allerleukste. Het meidje en was die een holle haast, daar stond ik van, want dan krijg je... En dit wordt een... De guide van Heer. Nou, we hebben van alles. We hebben rock and roll, we hebben disco en foute party, Peaky Blinders en mooie pakken, historisch en zo zit je er al bij. Kist ik als boer verkleed. Ik moest vroeger altijd al als prinses, dan kan dat nou ik gewoon nog. Als Sneeuwwitje of neem het maar op. Voor man heb ik hele leuke pakken. Waar de glitters en ding. Nou, dit is een feestkledingverhuurbedrijf. De kostuumkoningin heet het. Het is bekend als Malicia in Gedik. En dat had ik toen oorkocht. En toen ben ik hier begonnen. Ik ben heel enthousiast altijd om dingen te creëren, echt speciale dingen te maken. Ik heb altijd nog wel een beetje een droom om bijvoorbeeld van theater die klein te maken. Maar goed, toen kwam dat de Cape. Ik dacht, dat is leuk. Die is wel alweer mooie kleine, mooie outfits en dan kun je het verhuren. Dus daar hier kan ik nog nooit zo bij stilstaan. Ik denk, dat is geweldig. Dus nou zit je niet in de kleding verhier. Ja, precies. Ja, er zit een leuk rokje Helemaal bij. leuk. Wat is die favoriete afdeling? Ik ben zelf vind ik wel heel leuk historisch, dus dan moeten we hier even hebben. We gaan hele protte, echt hele mooie oude jurken, zeg maar. Nou, ik ga hier een pak maken, dat is dan de glazen kat. Er zit een mooie stut bij en alles. Die heeft helemaal zelf maken? Ja, ik helemaal zelf maken. Hier heb je direct net een patroon voor. Dat ga ik zelf een beetje zo uittekenen. Ik zal maar iemand doen. Hallo. Hallo. Nou, en dan deze erbij aan. Ik heb de cape. Even zien waar de stut is. Nou, stut erbij. Wat vies ervan dat die mem nou een kleerverhier bedroeg heeft? Ja, vind ik superleuk. Ja, vind ik echt superleuk. Dus ze is gewoon super creatief. En ze had echt gouden handen. Ze kan alles meidje was maar worst. En ze vindt het gewoon heel leuk om mensen te helpen en te gaan stralen. En ja, daar is zo'n kleinverhuur is echt perfect voor. Hoppakee. Dus die kan zo. En dan hebben we hier de kijkers. Nou, en dit is dan nog de kers. En dan is het helemaal een cupcake. Ja, nou, dit maakt dan even een strikje hier nog leuk. En dat heeft helemaal zelf betocht. Ja, en zelf maken. Zo, als die saai is, dan is hij helemaal. Heeft u van die hobby die werk maken? Nou, in principe wel, dat zeker wel, ja. Ja, al die kleuren en al die meesten die er gewoon heel blij mee maken, dat is gewoon echt geweldig leuk om te doen.